De wintervreugde was dit jaar van korte duur. Voorjaarstemperaturen werden weliswaar opgevolgd door een barre vrieskou, om vervolgens weer te stijgen naar 13 graden. Mocht er nog een Elfstedentocht komen, raad ik je zeker aan om erbij te zijn, want grote kans dat het de laatste is. Wij mensen zijn toch zo revolutionair? We sturen astronauten naar de maan en willen zelfs een beschaving op Mars starten. Helaas is dit uiteindelijk niks anders dan een manier om de aarde te ontvruchten. Om op zoek te gaan naar een nieuwe leefplaneet. Aangezien onze blauwe planeet grijs kleurt. De CO2-uitstoot heeft langzaam maar zeker bijgedragen aan een temperatuurstijging van over de hele wereld. En in 2016 is het niet veel beter. We hebben 2015 al afgesloten. Het jaar van de millenniumdoelen. Maar hoeveel zijn er hiervan ook werkelijk bereikt? Nog steeds gaat 1 op de 10 kinderen niet naar school. En de CO2-uitstoot is juist gestegen in plaats van teruggedrongen. Maar gelukkig zijn er ook positieve dingen bereikt. Op de klimaattop in Parijs werden de leiders het eens over een klimaatakkoord. Zo moet over 4 jaar in Nederland 14% van de energie op duurzame wijze worden opgewekt. Nu is het echter slechts 5,6%. Als Nederland dit doel wel wil halen, zullen we moeten investeren in schonere energievormen, zoals zonnepanelen en windmolens. Toch lijkt het gros van de Nederlanders tegen onze gewiekte vrienden. Willen wij dit doel eigenlijk wel halen? Als Nederland echt zo gastvrij is als we zelf beweren, laten we dan ook de schonere energievormen met open armen ontvangen. Zodat onze kinderen een toekomst tegemoet kunnen gaan. Met zonnepanelen, windmolens en Elfstedentochten. Op aarde.